Bert Zwier, je bent elk jaar in Westendorp te vinden, of niet? Ik kom al 4 jaar achter elkaar in de feestweek in Westendorp. Zeer gezellig. Ja, wat is er nou zo gezellig aan Westendorp? Nou, s'avonds in de tent en overdag in de sneeuw en op de pistes. En natuurlijk de wintersport. En natuurlijk de Nederlandse feestweek met al die Nederlandse fans. Dat is geweldig. Treed je jezelf ook op? Ja, s'avonds heb ik verschillende cafés en terrassen. En het is best wel druk. Het is wel doorwerken. Ik heb van mijn nieuwe cd een aantal nummers zoals de Face Medley en de Marktkramer natuurlijk. En de Carmelita, ja, dan gaat het dak eraf. Het laatste album is in oktober, november uitgekomen. En ik ben inmiddels samen met Emiel Hartkamp met een nieuw album bezig. Nou alweer? Ja, we hebben al 4 stukken klaar liggen. En we zijn volop bezig met het nieuwe album. En ik heb vanmorgen nog overleg gehad met Emiel voor de single. En die zal over 14 dagen uitkomen. En het nieuwe album zal klaar zijn, ik denk zo eind mei, begin juni. Als we eerst even kijken naar het vorige album, die heb je ook groots gepresenteerd. Ja, dat was in een volle bak in Zuid-Laren, in een overbekende discotheek daar. En ja, dat was heel gezellig. We hebben nog clipopnames gehad van onze grote vriend Guimar. Een jong talentje en dat was met elkaar Gradame en alle jongens, alle collega's. Het was heel gezellig, dat is heerlijk. De nieuwe single zal gaan heten Hey Hey Ja Jij. En wat voor soort nummer is dat? En dat wordt weer net zo'n Carmelita-achtig, lekker vlot voorjaars-zomerliedje. Nou kennen mensen je ook nog als de zingende visboer. Doe je dat ook nog steeds? Ja, het is natuurlijk wat drukker. Maar ik probeer nog 2 à 3 dagen per week samen met mijn zoons op de markt te zijn. Maar ja, als je zaterdagmiddags al een optreden hebt, dan moet je wel eens wat eerder weg. Maar het is nog steeds goed te combineren.